Dit is typisch een plak voor een bever? Dit zou een heel goed plak wezen kennen voor een bever inderdaad. Ja, het loopt onder het water, wielgen onder het water, jonge wielgetakken. En ze zie je dan vaak in die wielgepalen en fretten en maar ook een stukje rust. Hè. Dus je maakt je dan een soort van leger waar ze in lissen kennen. En ja, dat is uitermate geschikt. Nou, de muskusrattenvanger die heeft dus erop attendeerd dat er sporen vond hier. En dat zijn deze sporen. Dat zijn eigenlijk afknaagde takken van de willig. Waar ze dan, die worden gewoon door die grote tosken van ze afretten. En die bast, die fretten ze op. Die skillen ze. En die bast die nemen ze mee, of die fretten ze voort op. Nou nee, zo in zijn natuurgebied hindert dat niks dat ze die willen gaan opfretten. Dat jij er ook gewoon bij. Wat ze dan willen is dat ze skeer aan dieken veroorzaken kennen. Maar goed, daar ben wij nou helemaal net bang voor, veranderd in een harde fan. Dus ik vermoed dat dit een mansje is. En dan moet je maar afwassen. Maar misschien vindt er een vrouwtje hier en kan ze op zo'n manier een gezin maken. Dat weet je net. En dan bloeien ze? En dan is een grote kans dat ze bloeien. Het gebied is er ideaal geschikt voor. Er is fretten genoeg, er is rust genoeg. Dus voor die beesten is het ideaal. Ja, wij hopen natuurlijk wel dat deze bever hier bloedt en dat er soortgenoten bij komen. En dat er op deze manier een populatie ontstaan kan. Maar zulke dingen hebben vaak een soort tijd nodig, dus dat weet je nooit. Maar een bever is wel een meter. Ja, een grote stuthatter, zo'n hele grote platte stut. Als er gevaar dreigen, dan slaat het hem op het water. Waarbij dan kan er zien soortgenoten waskaagje. Dus, het is een heel nieuwsgierig beest.